Mijn naam is Ineke Vermeulen en ik woon in Utrecht in dit huis, al 6 jaar. En ik kom uit Zeist van origine, 27 jaar. En in mei afgestudeerd grafisch vormgever. En daarnaast natuurlijk een administratieteam aan van 7 man. Een team wat zich bezighoudt met beheer van klantstamgegevens. Dus de contracten beheren van de klanten en alle documenten die erbij komen. Als je dan zou moeten zeggen van wat doe je het liefst in je leven, nou, dan leef ik niet om te werken, maar dan werk ik om te leven. Maar het zal omdraaien op het moment dat ik alleen maar met vormgeving en met Apple bezig ben. Ik hoor wel van mensen dat ze Windows gebruiken. En dan zeg ik tegen die mensen van, leuk voor je. Ik werk vooral op Mac. En dan hoor ik eigenlijk vooral heel vaak van, ja, zou ik eigenlijk ook wel willen. En ik weet gewoon dat tijdens de studie de PC-mensen altijd liepen te kankeren op elkaar. Ik moest mijn dingen opnieuw installeren, ik moest dit opnieuw doen. Windows is een beetje een grijze massasysteem. Maar ik ken, laat ik het zo zeggen, ik ken meer mensen die knudden zijn en op een PC zitten, dan dat ik knudden mensen ken die knudden zijn en op een Mac zitten. En mensen die daar bovenuit komen, boven die grijze massa uit, dat zijn vaak Mac-gebruikers. Ik heb wel eens meegemaakt dat ik iemand tegenkwam die ik echt heel sympathiek en intelligent vond en dat hij dan vertelde dat hij heel graag op Windows werkte. Dat ik dacht, hè? Dat is gek. Ik moet even heel goed nadenken of ik überhaupt iemand ken die met de muziek bezig is, die een PC heeft. Ik zelf heb eigenlijk nooit aan Windows kunnen wennen als gebruikersinterface. Het is het net niet. Ik denk dat Mac, maar als ik moet proberen, op het moment dat ik ben overgestapt, nooit meer terug wil gaan. Een technisch probleem met ESS. Op een of andere manier heeft een nieuw verlofrecht voor 2007. Daar staan zeg maar ook de uren in voor 2007. Ik ben wel blij dat ik hem heb, maar alleen om het gedeelte van de e-mail. Dan maken we voornamelijk animaties voor internet, voor dus met nieuwe media, illustraties, animaties, game design. De leukere kanten van internet, vind ik zelf. Ja, het is niet altijd makkelijk, maar ik vind het echt heel erg leuk om te doen. De omgang met anderen is voor mij het belangrijkste. Ik geloof echt heel erg dat je passie moet hebben voor wat je doet. Niet dat voelt branden en wil doen, dan kun je er denk ik heel moeilijk gelukkig van worden. Wat ik op mijn Mac doe, kan ik geen werk noemen, omdat het mijn passie is. Waarom een hele leuke weg? Nou, met mijn kleinzoon in Spanje en met mijn dochter in Ierland en met een neef in Amerika. Ik heb zeker voor gekozen, voor mijn passie gekozen. Maar de e-mail is voor mij verrukkelijk. Thank you.
duurder? Je moet als muzikant natuurlijk ook maar net genoeg geld verdienen om, ja, het is niet zomaar een aankoop wat je doet. Dus je moet er wel altijd eventjes voor sparen. Maar als je weet hoe fijn het werkt, dan maakt het geen reet uit. Als je gewoon puur vergelijkt, gewoon een merk PC tegen wat ook een merk is, een Mac. De vergelijkbare eigenschappen, dan is een Mac dus helemaal niet duur. Klopt. Af en toe zelfs goedkoper. Nou, maar als je er zoveel mee bezig bent met computers, dan mag je dat wel in investeren. Afgezien van dat het natuurlijk een supersysteem is wat gewoon goed werkt en goed beveiligd is. Ik heb gewoon geen virussen. En ja, je hebt bij de Mac dus eigenlijk geen last van. ABZ is een automatiseringsbedrijf wat zich eigenlijk richt op twee verschillende klantgroepen. De intermediairs, de verzekeringsmaatschappijen en de schaders, de agents. Ik weet het alsof het mijn kind is. Het is ook een soort vriend van je, hoor. He? In huis. Het is ook echt wel mijn maatje. Dat zeggen veel mensen in ieder geval. Ik neem overal mee naartoe. Ik heb bijvoorbeeld mee naar Brazilië geweest. In Zuid-Afrika heb ik gespeeld en opgetreden en zo. En dan gaat hij gewoon mee. Een silverback heet hij. Als van een gorilla silverback. Mijn MacBook heet Marokko. Het is gewoon Shaki. En toen ik hem kreeg, hebben we hem genoemd de Plimp. Want als ik iets gedaan had, dan zei die plimp, plimp. Huh? Daarmee heb ik een onwijs leuke baan in Amsterdam, op de studio, met twee man. Dus eigenlijk is het maar heel klein. Het is sowieso een heel klein bedrijfje van 12 man, inclusief mijn laptop. Wat Apple heeft is dat het leuk maakt en het leuke programma's en de leuke manier van hoe je ermee om moet gaan. Ik weet niet, dus de vormgeving daarbij, hoe het hele Mac-verhaal is vormgegeven, de uitstraling van het merk, is voor mij zoveel malen leuker en mooier. Dat interesseert me. Dat hele PC-verhaal is voor mij allemaal zo, ja, het is gewoon werk. Als je een Mac hebt, dan behoor je opeens tot een ander groep mensen. Dan snap je ook waar ze het over hebben. Het zijn gewoon andere soort mensen. Ja, het is echt een klikje. Laten we zo zeggen, ik denk dat de rest van de wereld Microsoft is. En de creatieven onder ons denk ik dat gewoon de Mac zijn. Niet mainstream. Hoog opgeleid. Het is vrijwel allemaal intelligent. Die zijn gevoelig. Creatief, intelligent. Ja, je moet van een bepaalde esthetica houden. Als je muziek maakt, dan moet je een Mac hebben. Misschien toch een beetje gek in je hoofd. Dat is ook een beetje waarmee je laat zien dat je wel de creatieve creatieveling bent. Ik heb het altijd vergeleken met oldtimers. Met oldtimers. Je kan een auto kopen, mensen zeggen ja, ik wil een PC, omdat we alles kunnen doen. Nou, dan koop je een auto en die rijdt goed en die rijdt zuinig en die allemaal goed. Allemaal. En je hebt mensen die zeggen, nou, ik koop gewoon een mooie oldtimer. Het schept echt een band. Dus, tuurlijk, kijk, als je in dezelfde auto rijdt, dan ga je ook zitten vergelijken. Van, wat heb jij? En dat is hier ook mee. Dat is anders dan dat je een Opel Kadett rijdt, denk ik. Als ik iemand in een kroeg of in een cafeetje zie, met een koffie en een Mac laptop, dan denk ik, nee, jij bent cool. Als je iets van Apple koopt en je pakt het uit, dan heb je een gevoel gekocht. Als je dan zou moeten zeggen van wat doe je het liefst in je leven, dan leef ik niet om te werken, maar dan werk ik om te leven. Maar het zal omdraaien op het moment dat ik alleen maar met vormgevingen ben met een Apple bezig. Da vida, nosso coração vem do mar, suspira.
just one more.